What I do, what I do, da da do, da da do. What I do, what I do, da da do, da da do. IFFA staat voor International Documentary Film Festival en er worden eigenlijk in 12 dagen tijd worden er 300 films vertoond. Die worden nog maar herhaald, het zijn zo'n 1500 screenings zeg maar. Afgezien van een heel publieks evenement zijn we ook een evenement voor professionals. Nou, IFFA is een festival waar dus eigenlijk alleen maar documentaires vertoond worden. Dat is redelijk uniek. Er zijn wel meer documentaire festivals. Maar IFFA is het grootste ter wereld. En ook eigenlijk het meest trendzettende en belangrijkste documentaire festival in de wereld. My name is Robert Stone. I'm the director of Pandora's Promise. Pandora's Promise is a feature-length documentary about a number of leading environmentalists who have changed their minds about nuclear power. Well, it's already had a big impact in the United States in starting this conversation, and it's happening in a very big way. IFFA spreekt me erg aan. Ik ga elk jaar ga ik wel een paar keer naartoe. Ik vind het heel gaaf. Het is heel groot. Een heel groot aanbod aan films. Ik vind het heel leuk. Ik was nog nooit geweest. It's a great festival. I've been here before. It's one of the premier documentary film festivals in the world. So I love it here. Er zijn gewoon heel veel diverse mensen hier. En dat spreekt me heel erg aan. Ook heel veel buitenlandse studenten van filmacademies ook. Als voor filmliefhebbers is het ook de perfecte plek. Omdat er heel veel filmmakers hier ook over hun films komen vertellen. Ja, ik ben van plan volgend jaar weer te gaan. Ik ga eigenlijk elk jaar wel. Ja, volgend jaar ga ik weer. Ja. If they'll have me.